In de loop van deze week worden er diverse repatriatievluchten uitgevoerd. Dit zei de directeur van Buitenlandse Zaken, Luciano Truideman, gisteren op de persconferentie van de overheid. Dit is besloten in samenspraak met het COVID-19 management team. Truideman zegt dat er dagelijks contact is geweest met de Surinaamse luchtvaartmaatschappij die belast is met het vervoeren van de mensen naar Suriname. Besloten is geworden dat we dus de repatriatie zullen uitvoeren deze week. We zullen dus op woensdag 6 mei Brazilië aandoen. Daar worden dus 56 gestrande ingezetenen teruggehaald. Uit Guyana komen er 13 gestrande Surinamers, dat is op 7 mei. Vervolgens zullen we dus, en dat is natuurlijk belangrijk voor de mensen in Europa en daarbuiten, zullen wij dus op 8 mei een vlucht uitvoeren vanuit Amsterdam naar Paramaribo. Daarop zullen ongeveer tussen 220 en 240 mensen aan boord komen. We hebben ook op 7 mei, ik moet dat even natrekken hoor, 7 mei, dacht ik, is er een vlucht vanuit Cuba, Havana. In eerste instantie is die vlucht bedoeld om gestrande Cubanen vanuit Suriname te repatriëren naar Cuba. En wij maken dan van de gelegenheid gebruik om onze gestrande Surinamers in Cuba terug te halen naar Suriname. En dan hebben we het over 12 mensen in Cuba, 38 in Curaçao, die met Fly Always terug zullen worden gebracht naar Suriname. Truideman zegt dat het ministerie er alles aan doet om alle Surinamers die zich in het buitenland bevinden terug te halen. Het ministerie van Buitenlandse Zaken is thans gestart nadat we het besluit hadden genomen dat we de mensen zouden laten komen met de vlucht van 8 mei, zijn we gestart met de diplomatieke demarches. Wij hebben dus de Nederlandse overheid reeds benaderd om toestemming te verlenen aan de burgers die buiten Nederland vertoeven om hun toestemming te geven het Nederlands grondgebied te mogen betreden. Daarmee zijn wij dus reeds gestart. Ten aanzien van Guyana hebben wij hetzelfde gedaan, ook een diplomatieke demarche ondernomen. Zodra de informatie beschikbaar is, wordt de repatriatie uitgevoerd. Tot zover directeur Luciano Truideman van Buitenlandse Zaken. Hij sprak gisteren op de reguliere persconferentie van de overheid. Deze week worden er weer enkele repatriatievluchten uitgevoerd.